Famirman, midoro baka, lek zoals ubeng melden aan tak luko, tewan sande, faade, zo moest jaren kafisi. Ano tewan meisje uit Guyana, aboya jay mangal, nou een meisje uit Guyana, en lange bek, hij tak links rechts, tak hij go boel nga kondere economie gro, een heleboel koetras en een heleboel mas. Dan je denk je dat je deze mensen hebben stoornis in hun kop. Isam mi bete yunu famirman lek pasan ode win sot regering kong ade apsa of ook kong in de toekomst. En zolang we dat libi na altijd mo sukufuta kring pasan de. Eerste sensa mi wante yunu dat is de ex-president Santokhi beverjari 67 jari. Amang trakteer 30 weeshuiskinderen met ama met breedte, die de nyandring, die de aandacht. Nou, we net over een verleden even, over een huidige Sanono. Dan vinden we toch nou een geweldig job aan doen. Van hieruit, mijn collega's allemaal, we verstellen maar ook toe. En we hopen dat Gado Yama Boelanga Libi, gezondheid, wijsheid, dat is belangrijk. Ex-president Chandrika Persat Santokhi, felicitatie namens mij en mijn groep. Zo, dan we gaan maar van Mirman. Usabi, mi bemek om een clip tegen NDP, die bouwt we de namachti. Om een clip umeki ufeti tegen Santokhi. Toch? Kosama vis en vuil, alla soort sanutaki, commentaar lever, terechte commentaar, kan de want to onterechte commentaar ook toe, kan, omdat dat van me vinden nieuws zo, met zeer en precies zo. Maar nou, uno tak over Santokhi moro, of over de trapartij Sakba, we tak nou over a partij san de nona machti. En eerste sansa mi wante unity de a klep no de tung silang a famirman, maar we kon heel wiki to drie lesikande. Fucha ala de waarheid ves unukon in no brains. Want sameshi tak no wamane kastrati, no wamane waka, no wamane kosi, no wamane taki, no wamane lever kritiek. Maar zei de dan? De sansa de kwalijk zaak sameteki, no mi bo apchiso pasensi moro wa mi berikan wa yari damo konta pamata. Mamesitak ade tumsi langagba. Sebi Munsari, polukuno sa argerendis du sa president Simons na een team du. Moro bigi kwalijk zaak na een verhoging van 20-40 naar 60% verhoging sa adjudensma. Ja? De man voor minister, assembleeleden, assembleevoorzitter, DNA-leden, noem maar op. Toch, verhoging die. Dan may takya, asan dis benawang plan fuchan, ufuren uit. Akan, minotakan akan. Maar a plan satchan meki, over a royalty, tak ala den gransman befen, $800, 900, one deal chan prati, one deal bedina anufare gerendis fuji, no one cents de man of any. En de man stop en zeide u stop zeide u arkasan fuchan ja arkipung famirman milop taksan fade aide zeide u stop asan fuchan terwijl asem chan be meka plan we taki fa verhoging da uji wel a verhoging. Dus abuan sa e pas unopong uteki nang awab de royalty de injectie sama be pompu gideman landbouwsector padiprijs bij de 700 no akona 200 minus apsa saka nur salime du drape avant tir den landbouwer tax aan fasante famirman en dat mek me ate bron te duan sani o me miljoen money a grand tori be chako maar dat ook toe stop zeide. Wat voor nut heeft het? Gewoon voor pesten de man? Is dat de bedoeling van deze regering? Dat mine verwacht. En mine wajere tak asan dis no bebung asan dat no bedung. Jom sorgu mevrouw Simon, jona president, jom sorgu na je team tak im doe moro betre Santokhi. Dat na bedoeling. Daarom afvallig pot unudrape. Buitenlandse reizen, mekikba, bouwvatak om een miljoen coin se. Wel ten een miljoen kon, giding onderwijs toch verhoging.
de scoutu, de brandweerman, de douane, alle de ambtenaren, allemaal moest vies verhogen toch? Verpleegkundigen, noem maar op. Otranga de smayor ko yung, de noman kom uit aan de salaris. Juffrouw, meester, ik les en stress, de muntapu, salaris, niks, nada. Alasan ik ba, gasbon prijzen galok toe, disse galok toe, wenkri prijzen op galok toe. Ubo change systeem, mi mars ubo change systeem. Dan gewoon u chisa volk baka. Ja? En dan wordt tak ja, vorige regering, pima uno. Unom luku vorige regering, luka regering, no. No, nu dena makti tok, da usoru kokono, soru balno. Ano alalay santoki. Alalay si, stop na nga santoki. Misrefi mine ba kritiser santoki moro. Mi ba kritiser en boom trangagba asari. No mo ba kritiser a regeren sade. Mi pota bije pota regeren distu en mo sorgu tak je funo doembung fu jepu puru no bakatu. Dat na bosko pu sami wante yuno. Ete wan sant famirman sami wante yi taki benluko atori fu assemblee voorzitter Ashwin Adin. Mi de trots en dankbaar tak amai tek boombeslissing. Sorry era famirman. Minyawan tu nootjes snel dan lonko. Maar oké, ja, dan mi de vallen trots tak amai duem roko voorlopig boom. Me corrigera man, adet tap mi radar. If I make one fout probleem ko en misita kasane go bungai harwan sei, dan a probleem tu. Dat ama maksabi. Maar tot nu toe, mi de tevreden van mijn behandelde zaak. Iedereen tot orde roepen, correct, boonsani. Minister voor Justitie, ook toe Edwin boonsani. Mi de tevreden van mir man voorlopen. Maar Jenny Simons, president van Kondre no, you moest zorgen dat ano you wan moest nyang nanga de minister. Praxera poti volk. U kreeg om een prijs voor een sani. Waarom? Was het nodig? Dat in ons verhoog nog een man money. De 20 tot 60% toch? Was niet nodig. Recht voor één, recht voor allen. U moet over één kam scheren. Anotakai, de mafie, de minister, nog moest niet de abderen. De minister heeft vervoer genoeg kaba. De verdient genoeg kaba. Zorg dat de school, de juffrouw, de onderwijs verhoogt de salaris dat hij. Ambtenaren, scouten, hosselden aan het, ja. Brok op hotel libitap spel. De man monim opo. Verpleegkundigen, de man dat monim moest opo. Alla de man dat monim moest opo. Desnoods dan gaan 20.000 golu verhoogde man salaris. Want niet tegen jullie, lijkt precies wat aan de. Precies op hoe Pautjana KVC. Minam mati in politiek of minister of assembleevoorzitter of president. Daarom minetek post na no one partij. Om een partij mi poti, om een partij mi purutu. Dat is tak mine one post of actie mimtron dati minowani. Wat tem do dati dam tai misrefi dam normal for kritiek. Famirban putide asari anders sakre polanga. Nou, waarschuwen met Jakon naar de regering, mevrouw Simons. Naar respect. Mi kon safri die sleisi. Maar if de sadis go so doro, dan heb je een probleem. Dat me begint te doen. Met de dankie van Mirman, fos mi tapaklep. Mijn actie, Ashwin Adin, assembleevoorzitter. Voet jou een strenge regel kon in na varkenshok. PS Dong, na soso agu. Dat te Ronnie Brunswijk mi volk aan mijn taki. Dat wan lo lek mocho yo. Lek de mocho meid a Watermolenstraat die fossi. Dat die hebben barbari precies zo. Het is toch geen varkenshok? Tja discipline contra pijn na gebouw man. Smael lafu no yo. De voorbeeld is wat je kondre. De voorbeeld is wat je nepching. En screen allemaal. Sa de in land die orko. If de coin aanraken naar justitie. If de show koka of sa de do. Dat de rescoutu of de tronduane of de trondisitok. Er zijn wetten en regels. En mi de zeker nog gewoon met scoutu. Sa nog a scoro. De matron scoutu. Zeide. En daarom je kies een dot justitie. Daarom. If je screen de man nog coin aanraken, de man de man solliciteer, de man doen naar de reglement, van wetboek, dan je tek de man in dienst. Dan man moet gewoon in dienst. Screen allemaal opnieuw. Dat na to heeft de familie man. Awiki dis baka mekong. Met je dankie.